Oh, zo, maar. Doe jongens, ga zo naar de kant. Hup. Dan mijn stoel eruit. Hé, de bosjesman. Ah, Renzo. Wat pruttels, Jelke. Wat maakt het gekke gloeren. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Het is weer een heerlijke dag. Ildo en ik zullen even naar de beestjes staan. Knietjes en de geitjes. Van al je lekkers houden. En zaken is lekker ontvisken. Had je al wat voor? Nee, je visjes te krijgen, maar het zit net op vlag. Dikke hebben we krijg mist. En van jou het op de planning. Oh, Poes. Hey, Poes. Zaken en Ilda gaan straks naar Beppe Sjoukje. Dit zijn hun grote neven Timo en Renzo Ek. Dus die gaan hun daar lekker vernuren. En Jelke en ik zullen even de studio van de Fruitclip nog verder leegheljen. Want ik kon toen net alles in één keer weer meenemen. Dus dat gaan wij together even eraan. Eerst even naar de beestjes. Zeg eens, oh nee. Och, verdikke. Handje. Hier waar. Huppatee. Oh, Sjoukje stroekel. Ja, Kibbe? Go. Go. Lekker warm, hè? Heerlijk. Sinds je met er een beetje terugbrengen, maar het geen sproetkool. En wat voor dag is het, Joet Zaken? Herdenkingsdag. En wat maken we doen dan? 2 minuten stilwezen, hè? Hier hebben we een beetje uitlijn waarom, hè? Van de Tweede Wereldoorlog, voor de slachtoffers en zo. Ja. Ik vind dat wel mooi om er toch even een beetje over te vertellen. Dat ze hun wel bewust zijn dat het al je net vanzelfsprekend is. Kom maar, ga naar de geitjes. Nou, maar zien heel volle lekker vers spul ik haar. Nou, maar we even zien dat de knie... Ja, hadden we. Juist er weer een knientje uitbrutsen. Maar, wie in de val zit, nee dat? Ja. Oh, dan kan ik hem die weer in het kamp zetten, man. Want... Nee, dat doe ik wel. Je hebt hier een gatje voor in het kamp, toch? Dus die gaan we weer maken. Kom maar, Tja, neem maar een maïszaken. Dat met mij in het kamp. Laat maar eens even zien wat het dat weer. Zie. Jere kroepte ze tussen terug. En toen had hij ineens een balken te vallen en zodat ze er net meer delk in. En daar weer dus God. Hallo geit. Dan maken we die knie maar in bevrijden, denk ik. Ja. Oké, neem haalt het maar uit. Daar een Frans rekkengatje. Dan gaan we aan de andere knie eruit, hè? Ja. Oh, zo, maar. Doe jongens, ga zo naar de kant. Hup. Doe maar stoel eruit. Een beetje aan de kant zakken, want we zitten wat bang. Huppatee, daar ga je er. En daar is hij. Ja, daar zijn we weer. Die is weer in het kamp. Nou, alle beestjes eten wel lekker. Alle verse groenten nog, dus wat ik hoor hier. Dus ze treffen het maar. Waar ben ze? Krientje, hè? Min. Zullen we paken en zaken op ziekje? Ja. Kom maar, handje. Oh, handje. Ja. Wat ben dit voor bjermen paken? Dit zijn parabiemkes. Oh. Dit is een parabiemke. Dan zit een beetje fretterij in, nemen ze dat. Zetten er beestjes in, dan krul je de bladeren op. Oh, dat is eigenlijk net door. Nee, dan maak je een spuitje en dan gaan de bladjes door. Maar dat moet net lang door. En wanneer komen de paren en appels dan, ongeveer? Nou, als je bloeien nou, als ze uitbloeien binnen, dan komen de parkjes om. Bij een paar weken zitten ze ook al En iets zie Jere ben ik appelbjem. En die bij de rozen met appelbjem, of treien. Ja. 2 rozen en appels. Ja, en de wieten ben de parabiemkes in dit geval. Lekker. Lekker toch? Lekker toch. Kom joh, waar is de stoel heen? Ja, we gaan naar Beppe Sjoukje heen. Oh, stil. Hey, de bosjesman. Ah, Renzo. Nog goeie dag even. Waar is Timo? Is Timo druk? Ja. Hey Timo. Hoe is het, jongens? Maar toen wil je omrennen, ja. Hoi. Kom zijn bij hem. Ja, ik zal even de auto uitladen. Nou, ze hebben ze zijn op ziekje dan. Daar ben ze. Chill nou, daar ben ze. Hey. Oh nee, kom. Je neemt vannacht slipje open en Beppe. Ja.
wat leuk. Ik heb heel erg hard geslapen. Ach, heerlijk. Is het even nog zaken leren hoe het mat uitsliepen? 1, 2, opletten. Nou, doe maar gauw naar Timo daar. Jouw Timo met een dikke kroep. En Renzo. Hey! Oh. Oh nee! Tja, daar is Timo. Hoi Timo. Hi. Ja, maar kroep. Hey. Nou, dan moest er om denken, want ze skoppen zo de baltje niet, jongen. Ilda? Weet je om Ilda denken? Ja. Goeie kip. Goeie kip, jongen. Dank je. Ja. Het waar? Wat hebben we hier nog meer, hè? Het waar? Oeh, grote stap. Oh ja. Op de gele. En Ja. daarna de rode. Die. Dit is moeilijk, Ilda. Ja, goed zo, meid. Daarna de blauwe. Ja. De groene. Weer de gele. En de blauwe. Oh, gelukkig hebben we die beet. En de rode. En nu weer op de blauwe. Applaus! Applaus! Wow! Op het touw? Met Timo die ook even beet hadden tegen. Oh, zakkentak. Goed zo, Hilda. Knap, hè? Ja! Hey, applaus! Steen nog op. De wipkip. Potjes erop. Nou, doe maar. Wip, wip. Wip, doe maar. Ja! Goed zo. Wilt ze maar mij de hollen, dan zie je dat ding waar ons staat. Maar we kunnen bij opa zien. Opa? Nee, vies die is zo mooi. Helper. Was het er al? Nee. Wat was het? Dit is leuk. Kom maar naar opa, joh. Nou, we zijn onderwijs naar Gordik. De bandjes die ben mooi bij opa en Bebba. Die van mij zijn wel. Die had lekker snoepersgoed van Bebba Sjoukje gekregen. Dat is net weer. Had Jelke gewoon pakt. Jelke had gewoon stiekem pakt. Nee, dat is dikker. Nee? Gewoon bewust. Verlegen. Oh, wat leer. Maar we gaan op naar Gordik om de laatste rotzooi, zou ik zeggen, om het laatste spul op te halen van de fruitclip. Even lekker in de beurs, dan gaan we alle rond, want ons kind net. Dan past het net. De grote BM, maar bij mij. Nou ja, op naar Gordik. Nou, we zijn in Gordik. Hier gaan we naar binnen om het spul weer in te laden. Nou, is alles wel leeg. Ik zal alleen nog even mijn gitaar pakken en de microfoon. En dan gaan we alles en dan gaan we weer op naar Broeksterwaard. We zijn weer in Broeksterwaard. We zullen alles even uitladen en nog even het spul naar Afina brengen. En toen hier Jelke wel een goed idee, want we zoeken nog naar je hintjes hellen. Misschien dat we nog even ons vinden rijden om naar je hintjes. Dat is wel leuk, hè? Dat is mooi waar. Oh, solo mio. Nou, zo zijn we bij de hintjes. Ja. Als het goed is, er weer al hier naar je spul binnen kan. Hallo. Kijk mooi. Ja. Knietjes. Hier zijn de hintjes. Beetje wat we hier, hè, die hintjes. Dit is het, nee, dit is zwarte. A few moments later. Ja. Ik ben wel heel leuk, ja. Ja. En ja, ze zit nog een beetje donker. Dat is een beetje, Ja. ja, die achter de hak, hij staat een beetje in het zennen. Dan doen ze nou mooi. Mooi dat. Nou, de eerste haai en hakkel. Mooie Lietse eikens. We gaan nog een voerbakje of een wetterbakje hellen. Hier bovenop staan hier mijn glas. Daar kan het wetter mooi in. Voerbakje zak nog wel. Het zwart er natuurlijk eerst even vast. Dat was nice uit. Nou, en het is wat spietig, maar uw oude mannen kan dan hierheen en dat is wel mooi. Krijgt er wel een goed plakje. Want dan kan het wel one beeld qua helaas, maar krijgt vast een goed plakje. Wat pruttels Jelke, wat maakt het gekke geluiden?
Zal ik dit glazen ding maar beter horen? In het glas? Ja, toch? Plastic dan? Oh ja. Oh, dan, nou ja. Maar ik wil wel beter. Zet we voor in. Zet we voor bij me daar. Ja. Maar we die eerder even met hem hinnen doen. Als ze maar net in de west komen, dat zou wat sneu wezen. Hin. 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 En wat? Hin en weg. Ze maar net hin en wannes komen. Hallo, kleintjes. Waar is aan win? Twee van die, of bist je in hen beiden? Oh, kijk maar wat, nee, doet je die twee grote bongels. Oh, dat woest zelf. Wie heeft nou je hintjes gekocht? Zit achter in de auto. Leuk hè? Ja, een mooi kapknap. Hi. Zit erin, Hildo? Mooi in die binnenhokje. Wat is de Hildo? Wat zit erin? Maar je deze boeten? Die oren moet je weer in, hè? Ja. Dus ik het zagen bed zetten. Oh ja. Ja, tak. Goed zo. Ik zit wel eens een keer water in, hè, naar achterbij. Ja, ja, dat heb ik. Ja, Westerhaast. En wacht je elke keer zakenwakje. Houdt het leien? Leien in het tent. Oh, ze moet maar nu vechten, hè? Maak het eens wat ook in een poepstje. Nee, joh, en dat niks. Al je deugd. Doe ik het hekje even tegen, jongens, want er was dan. Wat dan? Maar is ik wil je steen? Ik ga eruit steken dan. Ik doe het. Ik Nee, daar heb ik niks gehad. Maak het niks uit, jongens. Dat is Er niet. De wanne natuurlijk als Zeg, een eerst. foto op een stak, zie je dat? We hebben de wanne natuurlijk als eerst. Tak, tak. Dit is mooi, Hilda. Nog een eentje. Hey, ik ben Dit al. is het. Ben maar draaien. Draaien piekjes. Een nieuw wandje. Kun je de oren aan niet? Piekjes. Zie is dan wel. Je moet ook even wat nice drinken. Oh, je moet alleen wat spullen, ja. Ja, voor die wedstrijd haaienvleesje. Blaas door, zaken. Hildo, Tja, wat dat is. Oh, nou doe. Nou Hildo. Blazen. Ja, blazen. Blazen. oké. Net in de mollepop. Oh nee. Dat is vies. Zo. Dat is moeilijk, dat vind ik wel een beetje moeilijk. Een beetje lastig. Goed zo. Nou jongens, het weer een schitterende dag. Prachtig mooi waar. We gaan alles opred in de studio van de Fruitclip. We gaan naar je hintjes. Dus zaak het mooi boaten met Timo en Renzo. Hè? Dus weer een tierenslaggerij. Ik zou zeggen, oh je blauwe doe. Nee. Kom maar een handje. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen. En via het net de Chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. Op nightje vlog.